Zo, wat zit hier wat van me? Kukele kuku. Lekker worden. Wat geven we dan? Ik heb wel lekker zwemmen. Ja, jongen. Je moet er wat verder bij een oer gaan, hè? Zwemmen. Wat is dat? Oh ja. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We binnen al even om een bakje koffie west. En we zoen de beestjes ervan. Maar er moet even naar heer komen, Hildo. Ja, het heer is op. Dus we zullen eerst even om naar heer. En we halen hier nog flessen. Lege flessen. En die brengen wij bij oma Piet en tante Dertie. Want die sparen ze voor het goede doel. Voor hun actie voor World Service. Dus dat op de planning. En Hildo is weer op haar fiets. Dus die is weer druk aan het reizen. Ja, dus dat joet op de planning. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij! Ja, parkeren. Ja, goed zo. Mooi plakje. In de garage. Komt u maar. Zet je de kleur voor vrouw? Ja. Oké. Om hier. Nou, maar wij zijn achteruit helemaal in. Ik heb er saaien op smitten. Wat zei je? Tuut, tuut. Tuut, tuut, tuut. Oh, zeg. Ja. Even een pakje heer pakken. Tiks eraan. Hier het maar. Oké. Hebben ze. Zo. Nou, maar even betalen. Zo, de winkel in. Ideaal zo. Past mooi. Even betalen. Even betalen. Al de kleer. Maar nou de flesjes. Nou, is de tas beet horen? Ja. Ja? Maar ik nou net mijn tante. Ja, we gaan nou een dan 30. Daar zit de grote bak. Daar kun je de flessen in. Haast alle flessen? Oké. Nou, waar is de grote bak? Zit je de grote bak eens even op? Ja. Ja, je kan zien. En? Zullen we het... Ja, dat is een goede hulp, man. Oh, er zit al heel veel in, hé. Christian? Mag je tillen? Ja. Zie je tillen? Dus even zien. Oh ja. Dan smit ze er maar in. Hatsé. Allee. En de laatste. 1, 2. Hey. We nou maar even naar de beestjes staan, denk ik. Ik denk dat ze wel zijn in heer. Wat denk je toe? Maar we het voort maar even brengen. Maar dat is heel goed. Dat is de blomkevoen, hè? Oeh, die is al een beetje aan dingen. Zie je dat? Die is al een beetje uitdroegen. Zullen we naar de beestjes? Zullen we deze voortgooien? Ja, smeel maar voort. Hartstikke flatje. Op naar de geitjes. Dat ben wel weer bij de theatertuin. En dan gaan we even zien, want achterom is het wat te wierd. Dus we moeten even een blokje terug de theatertuin. Dan wordt het liedse paardje. Dat goed? Maar heel blok om. Het lijkt wel op 8-baan heen. Oeh, hoe mooi terug heen. Wauw, het hebben een mooie route, hè? Krijg wat. Ideaal, zeg. Kunnen we toch droeg komen? Door de bregen. Oei. Nou, gaan we eens oer het wetter heen, heel nou. We binnen de haast. Het lijkt weer in de jungle, hè. Tja. Hier even over het brechtje. Maar heel voorzichtig, kunnen we correct tussen controle. En daar. En omheen. Oeh, ik krijg goed, hè? Allemaal magisch. En dan gaan we weer naar beneden. Zie de geitjes, die shirries al, die komen er al aan. Hallo geitjes. We gaan lekker vers heer van je. Goeiedag even. Zo, wat zit hier wat van me? Ze gaan naar gauw naar. Ze gaan gauw heen. De piekjes staan al klaar. Oh, we staan wachten. Nog je wat dat heeft. Een stukje. Ja, we zijn er. Nou is dit stappen. Ik ga aaien. Ga ze hem uit. Ja. Vind je het lekker, Hilda? Ja. Hier is meer halen. Ziet er goed uit de haar bij, hè? Ja, ik ben heel leven. Windjes ben dit. Lekker eten, jongens. Uitjes. Auw.
Pikte er te veel? Nou, valt dat toch? Viel wel, hè? Doei. Doei! Ontmoet! En dan gaan we weer een rondje om de rotonde heen, hè? Dan gaan we weer om. Maar wetter het hele paardje heen. Ja. Ja. Nou, ik kom weer klaar. Wat houden we prutte dieren uit? Hier op hele flessen voordracht, beestjes in het nieuw. Man. Een hele productieve man hebben ze. En hoe staan we met mijn knikker hier, toch? Ja. We maken een knikker in. Beloofd is beloofd. Hier doe hier knikkers voor, hè? Misschien is zaken. Nee, zaak is nog net dus. Zaak is nog net squallen. Nou, op naar de loods. Parkeren we de golfkarren weer, jongens. Stromen we erin. Ostje worden stil, hè? Zo. Tada. Mooi fietsje. Hey, hoe dat zit? Hallo Jeske. We zijn weer thuis. Ja, dus parkeer de fiets maar naast met mijn fiets. Goed idee. We binnen er weer. Zo, we binnen eindelijk weer in onze hier met koude handjes krijgen, heel nou? Ja. Veel mensen, maar die me heel koud. En redenwankje, wel lekker gezoen even moeten. Nou jongens, dit is dus een knikkerbakje, hè? Maar wat vonden we nog in de brievenbus? Hij zullen we eens even zien hoe hierin zit. Want ik denk dat ik het wel weet. Ik denk van de baby. Heb je een bandje geboren, hè? Ja. Een hele. Want mijn oudboer Famke, die had een lief babytje gekregen. Een jonkje. Zullen we eens even zien? Oh, dit was een zien. Hoe mooi. Wat zit erop? En hoe heet de baby? Wij wisten het nog? Hele Jan. Hele Jan. Is het net schattig? Als je hier zit, een mooi gedichtje. Do bist zo liets en leef. We vinden die een wonder. Nou, als je zat tegen bij ons bent, wordt alles heel bijzonder. Wat een schatje, net? Ja, zo werken. Beerken, maar hartjes. Misschien krijgt hij die van eerst wel. Oeh ja, maar hoor, een cadeautje heeft voor de baby, hè? En een mooi kaartje. Misschien kunnen we ook een mooi leesboekje dan. Dat vind ik wel ook wel leuk om te doen. Zo flauw de knikkers. We zullen nou even knikken, want even... En maakt het ook een op een groen? Dat is handiger, denk ik, hè? Ja. Dus hem erin. Ik zet hem op een roep. Oh, dat fleurt weer door de wereld. Ik ga hem. Oké. Als je maar... Dat is toen de green of de blauwe haar? Nee, dat ben de persen. Oh, was toen de green of de peersen haar? Persen. Shit, maar weer beginnen, hè? Doe eerst of ik eerst? Ik ga. Nou, probeer die maar. Oeh, haast. Oh, mesmoes, appelmoes, ieders. Oei, shit, nog hier, dus dan hier nou. Ja. Oeh, echt haast heel. Daar haast de smaak te pakken, maar een beetje voor. Ho! Nou, pak doe die maar. Doe maar, probeer het hem houden, dames. Oh, jongens. Oh, ik mis. Oeh, haast. Ja! Oké. Nog een keer? Ja. Pak ze niet waar? Ik ga hem dringen. Oh, een mespoes. Maar zoals je wist, Roland, hè? We hebben er één. Oh, verdikkie. Nog een keer. Ja! Nou, maar we nog draaien, dacht ik, hè? Yes! Doe best. Ik doe 12 persen. Ja, is goed, ik ben van hier. Dus toen doe ik. Nog een keer. Oeh, doe nog een. Probeer die maar. Oeh, haast heel maar. Nog eens. Oeh! Ja! Ja, knap je. Oh, nog eentje hebben we. Oké. Ja! Yes! Wat hebben we mooi knikkeren. Ja. Krijg wat. Maar nou even te zwemmen. Een zwembadmeidje? En hoe maakt het dan? En dan De armen? Ja? een arm. Ja? Geknuffeld. En Of we gaan op vakantie of zo? ja. En het zwembad, mag ik dan een kleedje op groen aan, dat het zwembad is? Ja, die. Of die grutten? En die. Ja? We gaan zwemmen, Leo. We gaan van knikkeren naar zwemmen. Oké. Roem ik dit even op. Shit, mijn geloof. En is dit dan een handdoek? Of is dit
het wetter? Well, Oh. you can stop sleeping, Owen. Oké. Dan kan je samen. En dan zwemmen. Nee, Oh, denk ik op lezen, lekker sliepen. oké. Ik doe zwemmen. Nee, maar ze is sliepen en dan was de kleren. Klein uit. Ja. Was die bakpakje weer aan, denk ik. Ja. Ik heb alleen een opzichtje, maar mijn doet net in bikini. Maar ik wil zelfs zwemmen in de klein. Ja. Gelukkig. Lekker sliepen, Hildo? Dan moet je daar sliepen. Ik moet je sliepen. En Rob vindt dat het mooi is, als het door de dag is, maar dan kunnen we zwemmen, toch? Oké. Wel terug snel aan. Wel rustig maar. Lekker koesen, hè? Ja. Oh, mooi. Het is wekker. Wekker. Is het goed te zwemmen, hè? Yes, ik zal zien. Wat maken wij aan? Een handdoek? Ja. En een badpak? Ik wil wel in een bikini. Ja, zo'n bikini op zietje. Men doet net in de bikini, hè? Oké. Nou, hè, wie ben dit zwembad, jongens, hè? Zo, ik mag niet goed iets zwemmen. Volgens mij wordt zonnebrand. Die hoor ik? Ik was zelf. Ja, doe maar. Hoi, ik heb een ijsje voor die kocht. Dank. Alsjeblieft. Ijsje. Lekker, man. Op. Mek op. Nou, ben je klaar voor? Ja. Zwemmen, zwemmen, zwemmen. Zwemmen, zwemmen, zwemmen. Wat heb je een lekker zwembadje net? Ga maar weer eens even een oudroetje, denk. Nee, ik wil nog in de water. Oh, ik kom je oudroetje. Ik heb. Maar bij zwemmen, denk. Ja. Zit Mama, wat is even sliepen? Nou, best hè. Druk er op de bank. Tot morgen. Lekker sliepen. Ik kroep op een bank. Ja. Nou, maar ik jammer weer koesen, jongens. Zo, wel rusten. Kukkele. Wekker worden. Hallo, goeiemorgen. Hallo, goedemorgen. Wat geven we eraan? We lekker wel zwemmen. Ik ga wel lekker zwemmen, man. Het lijkt wel simmer. Is het simmer? Ja. Oh, we kunnen wel lekker zwemmen, jongens. We kunnen nu stakkelmaatje Ja. op. Komen de golven? Ja. Oh, dat vind ik wel leuk. Willen we erin zwemmen in de golven? Ja. Nou, best. En die golven, dan komt er dan eerst een bel? Ja. Oh, dan wachten we daar even op. Zo. Oh, ik jij de bel. Zoveel is het maar erin? Oh, oké. Even wachten. Even wachten, oké. Even wachten. Kom, we gaan nou erin. Zullen we erin springen? 3, 2, 1. Oh, plons onder water. Ik ga misschien wat een doekbril maken. Oh, dat is de doekbril, maar dat is wel handig, ja. Maar ik ga de doekbril vergeten. Oh, dat is dan weer jammer. Maar mami wil met mij. Ik laat hem op zitten, denk ik. Oké. Echt, de grote doekbril is dus verzaken. Mijn goede liedje met vinger heen. Als je onder die kin breekt. Nee, mami. Wat is zo behoorlijk? Mami. Ja, denk, hè? Mami. Wat denk je maar waar? Oké. Oké, doe maar. Ja. Ja, jongens. Je moet er wat verder bij een oor gaan, hè? Zwemmen, zwemmen, zwemmen. Wat deze nou? Oh ja, die mag opdoeken? Ja! Oeh! Tada! Doe nog wat. Ja. Ik heb maar eens komen gooien. Dus water op je gooien? Nee toch? Ja. Oké. Oh! Oh, wel weer! Oh, hard! Even mijn handdoek, even een handdoekje. Zo, ik ben weer droog, gelukkig. Dan smiet ik een ander water op die heen. Best er klaar voor? Flats! Helemaal klets. Even een handdoekje. Bobo. Nou, doe maar eens maar even zwemmen. Maar zullen even wat aan. Nou, dat is toch een heel aardig iets. Hè? Die vermaakt het wel. Nou, kaartjes zet ik hier even down. En inderdaad, zullen om een kaartje en even om een leuk cadeautje. En ik denk dat ik even een mooi Fries babyboekje. Dat vind ik wel heel leuk. Dat vind ik zelf wel leuk om te krijgen. En
Ja, ik denk dat ze dat ook wel waarderen kunnen. Dus, maar weer nog een cadeautje. Pop zit in het peuterbadje, in het babybadje. Wat heerlijk. Leuk man. Ja, ik zal even wat waskenspullen opvouwen. Hilde vermaakt het gewoon. Ja, wij hadden weer een hele mooie dag. Zit er in de naad. Hilde haar badpak zit steeds in de naad. Dat zit er. Zou beter? Ja. Je weet wat de lied zei, maar het is trouwens wel maar grutter hè. Wij zo'n zitten. Vond je het wel leuke? Pop zit in een pierenbad. Oh, die zit in het pierenbadje, ja. Vond je het nou een leuke? Abo. Merje, Zetten. laat hem geheigen met Heb je het net? iets om. Heb je het net? De chill heeft het al van die tabletas? Leuk. Leuk voor. Want mij. Tjus.